In Beek in Limburg gaven vlaggen een feestelijke aanblik aan de nieuwe koksfabriek Emma van de Staatsmijnen. Per speciale trein begaf de minister van Economische Zaken, professor Dr. Zijlstra, zich op weg naar de koksbatterij om de symbolische opening te verrichten. Met een druk op de knop werd het beginsignaal gegeven. Dit was het teken waarop het productieproces een aanvang nam. Rood gloeiende koks werd uit een van de 75 ovens in de bluswagen gedrukt. Behalve minister Zijlstra waren nog aanwezig de heer Daum, vertegenwoordiger van de Europese Kolen- en Staalgemeenschap, en de hoofddirecteur van de Staatsmijnen, de heer Wemmers. In de grote blustoren wordt de koks afgekoeld. De nieuwe fabriek, waarvan de bouw 100 miljoen gulden heeft gekost, heeft een capaciteit van 3000 ton kolen per dag. De koks die ontstaat door vetkolen onder afsluiting van zuurstof te verhitten, wordt onder andere gebruikt als brandstof voor de hoogovens. Het vrijkomende gas wordt geleverd aan Brabant en Limburg. De stoffen die overblijven vormen de grondstof voor een uitgebreide chemische industrie. Deze nieuwe koksfabriek, die nog verder zal worden uitgebreid, is van grote economische betekenis voor ons land.